Dus de bom tegen het vloeken, godverdomme geil, wil de oorspronkelijke betekenis weten van godverdomme pijpen. Van het woord godverdoemij. Nou, dat was typisch een klusje voor ziel, dat ben ik. Godverdomme geil, kut door. Dus ik ben eens even in de boeken gedoken en ik kwam het woord kut. Voor het eerst tegen in een boek van Marieke Nienwegen in 1502. En zij schreef daar, God mogen mij verdoemen als het niet waar is wat ik zeg, de puile teringsnol van Anne Bijns. Ja, dat was natuurlijk vrij lang, brok, likken. Dus dat ging men afkorten. En in de 18e eeuw werd dat, God mogen mij verdoemen. Godverdomme pislul. Ja, nou, in de 19e eeuw was dat nog steeds vrij lang, dus dat werd alweer korter. Godverdomme. En in de 20e eeuw werd dat godverdomme. Dus ik kan wel zeggen dat... dat ik de werkelijke betekenis van godverdomme heb gewonnen. Dus morgenochtend vroeg ga ik meteen... Oh, stinkhoer, stom, shit, vuil. Nee, niet zeggen. Stuur ik nog een rekening van 2.500 gulden naar de bond tegen vloeken. Godverdomme geil.